Yveske. Rijntje. Sally. Korallen. Uniek. Ja, Daisy. Daarvoor. Goed zo. Goed zo, Sally. Oh, maar stappen. Oh. Goed zo, bravo hoor. Oh, braaf. Ze vindt er iets heel eng. Daarom is het heel goed.
Piet en Spidey. Kom maar, Spidey. Korallen, Glendy. Piet en Sally. Daisy, Rijntje. Yveske. Dreamy. On top. Uniek. En Rijssie. Blendy. Mario. Hey. Spidey. Zijn zuske Piet. En hun mem Daisy. Piet. Hey. Hey Yveske. Hoi. Yveske. Rijntje. Het Yveske nog genoeg? Op zich wel, hè? Sally. Korallen. Goed zo. Vind ik al steeds beter, hè? En Uniek. Uniek wel bigs. Maar we moeten echt nog even wachten. Het is nog te betierd. Ja, Rijssie. Hey, jongen. Hey. Yes. Sally, ik heb voor jou naar je hoofdstel hellen. Hey. Zal ik die even snel letten? Ik zal hem inpakken. Wow. Zie je? Denk wat ik kocht. Nee? Net leuk? Maar deze vond ik wel mooi. En ik wil graag nog een hoofdstel voor Sally. Wow. Dus deze vond ik wel leuk. Sally vindt hem eng. Zie je?
Nou, ik weet zeker dat dit er mooi stiert. Echt weer, Sally? Hoor, ik heb proberen.